Dames en heren, jongens en meisjes, jullie kijken vandaag weer naar Easyman TV. Stay tuned and watch it. Compilatie 2016. Easyman. Who do the shit that I do? In 2016 heb ik heel veel events gedaan voor de KNVB, zoals Nederlands elftal, zaalvoetbal. Maar ik heb ook bijvoorbeeld voor de wedstrijden mocht ik heel veel panna's en acties en gewoon lekker voetballen tegen alle toeschouwers die daar naar de wedstrijd kwamen kijken. Maar ik zeg jullie wel eerlijk, voor de kijkers thuis, dit was echt een panna day. Echt waar, dat waren alleen maar panna's, panna's en nog eens panna's. Bal in die shirt die overtreft de sommige panna's wel, man, die dag. Ja, ik wist niet. Ik ben iemand, ik speel gewoon op gevoel. En als ik zie van, oké, ik doe een gekke actie, dan moet ik nog meer dingetjes uitproberen. En dan krijg je dat opeens. Gewoon basketbal / freestyle / street soccer, gewoon wat. Easyman. Ja, gekke reacties kreeg ik ook over die actie. Ja. Iedereen vraagt of ik hem nog een keer wil doen. Maar ja, die dingen kan je niet zomaar doen, toch? Ja, eigenlijk was het even gewoon testen voor de rust. Maar tijdens de rust, dan komen die adrenaline naar boven, toch? Want ja, dan moet ik echt shinen, dan is het echt Easyman showtime. En dan kijk ik zo naar het publiek, gewoon alsof ik in volle kuip zit te spelen. Maar het is gewoon ergens in Almere of zo, ik weet niet waar. Ik heb zo alle zalen heb ik al gehad van die KNVB gebeuren. Maar ik moet je eerlijk zeggen, in de rust is het echt leuk. Maar waar ik het persoonlijk echt heel vet vond, was in Rotterdam. Omdat daar is die pressie echt hoog, omdat iedereen mij daar kent en ik kom ook uit Rotterdam. Maar zelfs daar heb ik niet eens verloren. Easyman. Yeah, Trey Beats, what up? PSL, what up? Yo, another banger for the ears. Stop, don't, brothers, never go to sleep, we switch gears. Going max speed, cruise controlling careers. Life's good when you work hard, I'm popping a beer. Cheers. But for real dog, your rap shit sucks. Britney Spears looking like when she was bald at his fuck. CB and sacrifice, no luck. Motherfuckers with great minds, we got the game on lock. So stop hating, hating, and MCs get on the baiting, waving their hands back and forth like y'all are figure skating. This new shit is piss poor, I don't like it one bit, so let me kick in the door. I'ma kick in the door, waving the 4-4. I ain't trying to hear your rappers spit faggot shit no more. Yeah, this shit is SoundCloud finito. Cerebros, hip hop heroes, dos amigos. Panna all day! Dat is gewoon heel de dag panna, man. Heel de dag. Dus je moet berekenen in een half uurtje misschien 50 panna's. Dat is gewoon een uitlaatklep voor mij wanneer ik zin heb om echt panna te spelen. En dan is het gewoon geen genade voor niemand. Wie komt, eet een panna. Maar alleen maar liefde naar al mijn tegenstanders die tegen mij hebben geprobeerd. Want nogmaals, bal is rond. En iedereen kan een panna krijgen, maar die dag gingen die panna's als broodjes, man. I feel alright. I feel alright. I feel alright. I feel alright.
Hey man, SO naar die video. Te gruwelijk. Easy man. Dat jaar was ik ook weer eens een keertje in Parijs. Mijn mattie had me uitgenodigd, Jean Garnier, SO naar hem. Hij zei tegen mij van, hey, kom me checken in Parijs. Er is een voetbalweek daar zo. En ik wil dat je met ons meedoet. Bam, volgens nog maar. Check het gewoon, man. En keep on fun. Deux heures du matin, un gap ma branche génie. Stress, brouwer, tout ou hache de bête système. T'as de braque qui me le pêche. Et là, me te pêche, je le côté. Deux heures du matin, un gap ma branche génie. Stress, brouwer, tout ou hache de bête système. T'as de braque qui me le pêche. Et là, me te pêche, je le côté. Gewoon lekker met de crew chillen. Ja, ja, shout-out naar S3 Crew. Maar ik mocht ook lekker gewoon panna spelen. Want daarvoor heeft hij me uiteindelijk geroepen. We gaan nu panna zoeken en we gaan ze geven. Vanaf 2012 laat het tijd draaien voor GLB. Had het daart is, daar ook ze vele. Connection 0D, zorro zo PT. Trouwende la galère, big up a party. Pas broeien, pas stress. Le monde chase, c'est mon bled. Die voeten rek, dink in ton bed. Ton chameleon, pas plas, cool leg bed. Wacht vet, ne koele l'industrie, geen kotlet, kotlet. Er was zelfs één boy. Hij dacht van ja, ik ga van hem winnen. Hij scoort één keer. Iedereen juicht. Opeens, panna. Zak maar me bepakken tijd en portation. Jugoslav, Hollandi, Rana Patron. Grand vet, dieren cortège avec klaxon. Een chauffeur de gal door mijn tête. Préparé comme un brochette. Les affaires à Miami ou la fest. 2 heures du matin, mes zernes scrivi. Ou l'instru, une éclair comme un panini. Gewoon daar te surfen, panna hier, panna daar, van achteren, voren, links, rechts, eentje viel, hij krijgt panna. Ik weet niet als je die nog hebt, in de lucht, groot, lang, jong, oud, wie wou proberen? Die kreeg gewoon die panna. Die matin, ik heb mijn branche genie. Stress, brouwen, tot hoe hecht de bed systeem. Tijd te back in melk pech. Hele met de pech, je gaat ook het tech. Dus op die matin, ik heb mijn branche genie. Stress, brouwen, tot hoe hecht de bed systeem. Tijd te back in melk pech. Hele met de pech, je gaat ook het tech. Motherfuckers ripping the track, CB pitch black, it's the whipping attack. Pitbull rhymes, no time for cats in a bag. It's a jungle, so I'ma spit the animal rap. Animal yeah, rap. Yeah, home base rider them docks. You can find me in the rider them blocks. Holding the shots, break locks, living time in a box. When I'm asleep, motherfuckers, I still think harder than rocks. Yeah. For you, it's a swag on. Tight shirt, tight jeans, you get your drag on. Fuck going along, son, I'm a Flintstone. Boom bap notes, bitch, we'll cut your skin tone. Yeah. Tell them Ray's looking for you. Gorilla style slapping MCs back to the zoo. Acting a fool, my man's flu, snatching your loot. Don't get it twisted, I'm throwing Bush back at a shoe. Ik had een partijtje tegen Melody gespeeld, SO naar haar. Zij is een hele goede freestylster. Maar zij zei tegen mij van, ja, ik ben aan het trainen met ground moves. En ik wil het graag tegen jou proberen. En dan moet je mij vertellen wat je van mijn ground moves vindt. En ik zei tegen haar natuurlijk, ja, ik wil het wel allemaal zien. Upgrade, speelde heel goed, ze deed mooie acties, ze scoorde zelfs nog, maar op een gegeven moment, ik dacht van, hé, ik moet mezelf ook op de kaart zetten, het is easy man in Parijs, dus ik gaf haar sowieso ook een paar acties toch, je weet hoe we het doen, alleen maar love en respect. MUZIEK.
up the bass and let your trunk rattle. And let your trunk rattle. En ik gaf panna after panna. Gewoon zo crazy, man. Dus al die matin, ik heb mijn blaasje genie. Stress, brouwen, toet hoe hij de bed systeem. Tijd te brekken met de pech. Hele met de pech, je gaat ook het tech. Dus al die matin, ik heb mijn blaasje genie. Stress, brouwen, toet hoe hij de bed systeem. En die vibe was ook gewoon echt panna voetbal, showtime, alles erop en eraan. Maar was echt een hele goede sfeer, hele goede vibe daar zo. En zo naar Parijs, man, voor die. How we do it, you know how we do it, you know we have a dip in the panna and the freestyle. Yes, yes, let me go now. Jean Gaillet vroeg aan mij of ik even samen met hem wou spelen tegen het publiek. En ik pakte die kans met beide handen. Ik maakte helemaal stuk. Yeah. Check it out. Yo, check it out. What up? Yo, Canada. Check it out. USA, yo. Holly. Yo, I seen the struggle rough. Rappers I look up to never show me love. Now I'm bubbled up, screaming loud as fuck on my overdub. Yeah. Still ain't nothing changed. I'm broken out when I started. Just way more drugs, alcohol, and half retarded. No stars under my starlet. Fuck the system, I don't beg a pardon. I kick the peg leg under their charges and get the building started. Abduct the Martian, obstruct they martial arts with arson. Y'all can suck on my Johnny Carson. Je hoort dat dit apart is, misselijk fucking carsick. Kots in je face, use a disgrace for die klasse artist. Space mode, satellite shit, Jaws Xavier. Connect met iedereen op aarde, woorden spelend. It's bit retarded, cold hearted with the hardest hand. On a crazy beat, we straight collabing with the largest fam. So don't bother man, we'll take it deeper than a sonogram. We're coming out your speakers and we'll rap the shit in holograms. Peace to my friend homie, I'ma snatch it up once again. From Colombia to Canada, mix it in with Holland. We give the species knowledge all around the universal stars. Listen to the bars, brain equipped coming through extra large. Madman therapy, carry me to the stars. Bury me under Mars, they stare at me locked in arms. Act like God, trapped in hell. Splitting seas above, last is first. My verse will make the world orbit reverse. Verlegde grenzen ondergronds, maar niet te verbergen. Dit zijn giganten die wandelen over dwergen. Nog erger, begraven rappers onder de resten van verscheurde teksten. Verre weg van perfecte, definitie van het echte. I've never been arrested, but I'm still not to be tested. On the mic I get so vexed, the needle jumps off of the record. It's a curse, and it's been haunting me since my birth. And the only way to stop it is by reversing my words. But still we down to earth, the gravity was given as a curse. Just a living hearse, cause if we can't fly then what's the worth? I'm jumping off the ledge while I'm puffing on the blessed. My hut's near the river, dunk them snakes, so won't slither. Yo, dus niet vergissen, ey, don't get it twisted. Internationale stappen, zet passen, zwaar addicted. And making niggas shiver till they quiver and they liver. And slam with punches harder than King Kong can deliver. Feel the essence we deliver when it drop, it don't stop. This the worldwide connection, we link it through hip hop. Feel the essence we deliver when it drop, it don't stop. This the worldwide connection, we link it through hip hop. Feel the essence we deliver when it drop, it don't stop. This the worldwide connection, we link it through hip hop. Feel the essence we deliver when it drop, it don't stop. This the worldwide connection, we link it through hip hop. Yeah, this the worldwide connection. World is cold. Empty-handed warriors. This the worldwide connection. Fuck the system. Empty-handed warriors.
echter panna. Ik gaf zelfs meer panna's dan hem. Dat hij tegen mij zei van, hey, easy man, you're on fire, bro. Ik zeg, ja man, this is what I do. I take the panna souls en I sleep with them. Je weet zelf toch, easy man. In 2016 had ik ook een nieuw concept gelanceerd en dat heette Easy Man Street Challenge. Maar deze concept was echt iets anders en dat was zo niet mij, want ik ben niet echt een vlogger. Maar ik vond het echt leuk om te doen, om mensen te benaderen. Omdat ze tegen mij wilden spelen. Sommigen kenden mij, die zeiden gelijk, nee, ik ga niet tegen jou spelen, ik kom op YouTube. Nee, maar anderen zeiden van, ja, laten we het gewoon proberen. Laat me kijken wat je kan, dus ja. Kom. Ja. Goed zo, dankjewel. Het is toch easy, man. Ik moest in 6 uurtjes tijd, moest ik op 5 verschillende locaties in Nederland. En dan moest ik daar op de locaties, had ik een half uurtje de tijd om zoveel mogelijk panna's uit te delen. Dat was mijn opdracht die dag. En het is me ook echt gelukt. Zoveel panna's dat het gewoon niet allemaal op de video paste. Het was gewoon echt te veel. Gewoon zoveel. Panna's van Tilburg, Helmond tot aan Vlaardingen. Niet normaal. Gewoon easy, man. Is only for virgin eyes. There's a step on both sides of this realm like poltergeist. I'm cold as ice when I slice like a Rambo knife. And take at least half of your shit like divorce wise. My style is strife with immense skill, and that's where the life I smoke so much weed I can compete with a burning flight. I heard the mic, make it disappear with Merlin's mic. You heard me right, I can conjure verses from a burning light. I'll serve you like roasted chicken at a Chinese and kick you in the face and leave the logo of my Nikes. My style crushes the ideas of the average. My shot is pure water like Nowitzki from the Mavericks. Unguardable damage is what I'm spitting. I don't give a fuck, I claim my territory anywhere like dogs pissing. And when I'm finished this, then I'm coming after you bitches. With an army so big, you be hiding in caves and ditches. Die dag Edgar Davids durfde niet tegen mij te spelen. SO naar hem. Maar maakt niet uit. I run shit here, you just live it. I'm the man up in this place. Check die video, Easy Man Skills Part 4. Easy Man, love and respect. Yo, it's me, the only one. Chilling Doos, aka Easy Man. Chilling nice met Stefan Bonentijk. En Jopjan de Drijver.
Easy Man was weer op reis in België. We followed the panna en die panna was die dag in Oostende op de strand. Samen met Martijn de Bout mocht ik daar lekker heel veel panna's geven. Maar wat me alleen die dag daar nog bij blijft, wat ik kan herinneren, is één panna. En dat is gewoon no, no, gewoon no limit panna, gekke panna. Geen woorden voor. Gekke panna. It's your boy Easy Man, Elbuff op de highway. We do the things my way, je weet het toch. We follow the panna en de panna was in Elbuff, Paris, Francais. We gaan naar Elbuff op de highway, Frankrijk, nigga, dat is my way. Ik ging Jean Gaillet ophalen van de airport. Hij zei tegen mij van, hey luister dan, er is weer een panna toernooi in Elbuff. Voor de prijs, 1 tegen 1 kan je zoveel winnen. 2 tegen 2 kan je ook een mooie prijs winnen. En ik zei tegen hem, maar komen we niet te laat dan op die toernooi? Hij zegt, no problem, when I come, the tournament starts. Toen moest ik echt lachen, toen dacht ik echt van, ja man, deze man is wel een echte legend, man. No problems, like you, easy man. Keep on smiling, alles komt goed. Ja, ja, we zijn hier aangekomen op de panna toernooi. Ja, mijn eerste wedstrijd had ik gewoon gewonnen op punten volgens mij. Tweede wedstrijd had ik een panna gegeven. En de derde wedstrijd had ik ook echt een gruwelijke panna gegeven aan een van mijn buddies, aan Ilias Touba. Je weet zelf man, hij is echt mijn mattie, weet je. Maar ik moest hem die dag daar, moest ik hem een pannaatje geven. Ik wist niet wat in me opkwam, het gebeurde gewoon. En hij kreeg een hele gekke panna man. Iedereen ging uit zijn dak daar zo. Iedereen wou dat ik die toernooi ging winnen omdat ik echt heel goed in die toernooi was. Maar uiteindelijk moest ik in de finale spelen tegen Christopher Licht. En ik stond met 3-0 voor ofzo. En ik dacht van ja, ik heb hem al in mijn zak. Ik heb al gewonnen. Het is gewoon easy man, showtime. Ik ging alleen maar acties doen voor het publiek. Ik deed echt mijn best. Maar het werd opeens gewoon gelijk spel. En dat ik bij mezelf dacht van, ojo, ojo, dit is gek man. Op een gegeven moment, hij scoort gewoon die golden goal. Hij stond, hij gaat gewoon met de prijzen vandoor. En hij was echt heel blij, want ik wist ook dat hij nog nooit het toernooi had gewonnen. En vooral nog tegen mij, weet je. Hij kijkt ook naar mij op. En ja, het was gewoon een gekke finale. Maar wel een hele leuke ervaring, want ik was niet boos of ik was niet teleurgesteld of zo. Ik dacht gewoon van ja, ik heb het gewoon zelf verpest, weet je. En ik vond het gewoon nog leuk ook. Het was echt vet man. Easy man. Ja, daarna was er een 2 tegen 2 toernooi.
Maar zoals je al weet, Sean Gaillé en ik, in de eerste keer dat ik met hem in Parijs was, speelde ik samen met hem. Wij zijn gewoon vuur en nog eens vuur bij elkaar, man. Hij is echt erg, ik ben ook echt erg. Dus allebei, als wij allebei de bal hebben, kunnen wij allebei een wedstrijd beslissen. En uiteindelijk hebben we het zo ver geschopt dat we gewoon in de finale zijn gekomen. En toen moesten we tegen Ilias Touba en Hakim. En ja, dat was gewoon een wedstrijd vuur tegen vuur, man. Hij gaf mij die assist en ik scoorde hem gelijk. Hij zag dat ik een hele gekke vooractie deed. Pap kwam in de bal, ik hoefde hem alleen maar één keer te raken. Golazo. Zo hadden we gewonnen. En ja, wat echt grappig was nog dat hij ging vertellen in zijn camera van zijn vlog van hey, ja man, easy man. Hij deed die vooractie, ik zag die actie. Ik pas naar hem, gelijk golazo, weet je. Hey, die was echt vet, man. Toen op een gegeven moment ging hij mij gewoon nadoen in die camera. Yo, it's easy, man. Love and respect. You know how we do it. Je m'appelle wie. Easy, man. Pow. Weet je, zulke dingen zijn. Hij ging mij gewoon helemaal gek maken. Oké. Easy man, you know how we do. Love and respect. All day, every day. Friends, I love you. Wee. Easy man, peace. Voedselvissa was ook een hele leuke project namens de KNVB. We moesten langs 40 scholen en op elke school gaven we een showtje weg en gaven we alleen maar panna's. We maakten gewoon een gekke feest daarvan op die aula's of in de pauze. Het was gewoon echt heel gruwelijk voor die kids. Easy man. Voedselvissa! Voedselvissa! Panna's weer uitgedeeld op elke school. Oh,
Maar wat me echt is bijgebleven, is dat ik iemand een panna gaf. Ik weet niet meer welke school, maar dat was volgens mij de laatste of de een na laatste school. Ik gaf een panna, die boy rent uit die aula. Weg uit die gebouw gewoon. Disappear. Ik gaf hem zo'n gekke panna. Zelfs Nasser kon niet geloven van, easy man, waar ben jij mee bezig? Jij houdt echt van die panna alleen, man. Jij houdt daarvan. Ik zeg, ja. Ik deed een gekke dep panna en hij was gone. Five Legends video is viral gegaan. Happy birthday, weet je niet toch? Easy man. S3 Crew bestond 10 jaar, de groep van Sean Gagné. En had me uitgenodigd om het feestje met hem mee te vieren. En hij had georganiseerd een wedstrijd, een showcase wedstrijd. Waaronder Five Legends tegen een echte profzaalvereniging van Frankrijk. En dat was echt heel gruwelijk, serieus. Iedereen liet zien wat hij kon. En gekke acties van Bangkok en gekke Akapana, heel giftig. Paar doelpunten van Issy Hitman, ook heel giftig. Lemsy liet mensen daar sturen. Sean Gagné liet zichzelf ook weer zien met een paar gekke vlammende acties. Ja, ik kon niet achterblijven man. Ik gaf een panna, sowieso. Easy man panna. En ik maakte ook echt twee vette mooie doelpunten. Eentje no look achter standbeen. Je moet het echt terugchecken man. Lisa had daar ook een panna gegeven. Ja, die druk was heel hoog daar zo. Iedereen dacht, wanneer komt die panna nou? IJsland gaf ze die easy man panna. Love en respect. Bang bang. Ja, we zijn bij het einde gekomen van de Jane Doe's compilatie 2016. Ik wil iedereen bedanken die mij heeft gesteund in deze video's. En in alle events en al de kijkers wil ik bedanken die hebben gekeken en hebben gesteund met abonneren en subscriben natuurlijk en liken. Maar echt waar, dit is wat ik doe en dit doe ik allemaal voor mijn fans. Voor mijn fans van gisteren, voor mijn fans die mij al volgen vanaf Soccer Showdown tijd. Vanaf dat ik ben begonnen op YouTube. Nu besta ik 10 jaar op YouTube. En er komen zeker nog 10 of zelfs 15 jaren. En dat is wat ik doe en dit doe ik voor al mijn fans. Nogmaals, like en subscribe mijn YouTube kanaal Easyman TV. Willen jullie meer video's zien, meer panna's, meer gekke dingetjes, meer mooie trips waar ik panna's aan het uitdelen ben. Like en subscribe Easyman TV. En dan wie weet, kom ik bij jou. Easyman. Bang bang. Who do the shit that I do?